Breda Nu. Je weet het meteen. Goedenavond Breda, mijn naam is Sam en welkom bij het weekoverzicht. Afgelopen week gingen wij langs bij het Sint-Jozef, de basisschool, waar leerlingen te maken kregen met een interactieve kleurplaat. Deze kleurplaat licht de kinderen in over de verkeersveiligheid. Wij willen wat meer aandacht voor verkeersveiligheid en we willen juist nieuwe manieren ook introduceren. En dit idee is eigenlijk uitgekomen. De aanleiding is dat natuurlijk bij elke school veel verkeersveiligheidsproblemen zijn. Het is druk, betaald parkeren is hier net ingevoerd en willen we een manier vinden om dat goed te communiceren naar ouders toe. Dus we willen eigenlijk nieuwe manieren introduceren zoals ook Albert Heijn of Jumbo werkt. Hè, met eigenlijk nieuwe manieren van hoe dat je ouders en kinderen eigenlijk kan bereiken. En dat is niet meer zoals een statische kleurplaat, maar juist een leuke kleurplaat met allerlei leuke gadgets erin. En dat is deze kleurplaat geworden. Nou, ik denk dat het heel erg belangrijk is om het met kinderen van elke leeftijd waarop ze het kunnen begrijpen daarover te hebben. Want het verkeer is best complex en dat was 50 jaar geleden natuurlijk heel anders. Maar dat is nu gewoon best wel ingewikkeld. Dus om op jonge leeftijd van zoveel mogelijk kanten met verkeersveiligheid in aanraking te komen, dat is gewoon heel erg belangrijk voor kinderen. En dat vinden wij dus als gemeente ook heel belangrijk. En dat is een van de redenen waarom we zo'n soort initiatief ontplooien en dan kijken of dat op een goede manier ontvangen wordt. Nou, ik was net in de klas. En de kinderen die waren echt heel erg onder de indruk en die vonden het hartstikke leuk zover ik het kon zien. En ze reageerden ook gewoon heel leuk en heel spontaan ook op de vragen die ik stelde. En ik kreeg ook echt de indruk dat ze goed, echt ook al zijn ze jong, goed bewust zijn van hoe belangrijk verkeersveiligheid is. Ja, de kleurwedstrijd, het is een kleurplaat, dus ja, die moet ingekleurd worden. En het zou mooi zijn als die kinderen dat inkleuren, samen bespreken in de klas. En het is zo dat per klas gaan we kijken wat de mooiste kleurplaat is. En per school wordt dan één prijswinnaar uitgekozen. En dat is dan een bezoekje aan boerderij Wollenslaar. Compleet verzorgd met ranja en chips en nou ja, allerlei leuke dingetjes. De klas die wint, die gaat een leuke dag tegemoet. Ja, dat zeker. Ja. Dinsdag waren wij te gast bij de rechtbank voor de tweede keer in een korte tijd. Maar dit keer kregen wij een tour van het hele gebouw en zelfs het uitzicht op de 7e verdieping. U bent Rijksbouwmeester. Kunt u uitleggen wat dit inhoudt, wat deze functie inhoudt? Nou, in principe is de Rijksbouwmeester verantwoordelijk voor de kwaliteit van het Rijksvastgoed. Dus we zeggen alle ministeries, maar ook gerechtsgebouwen, verbouwing van het Binnenhof, etc. Daarnaast adviseert de Rijksbouwmeester ook het kabinet op het gebied van architectuur, landschap of stedenbouw. En een Rijksbouwmeester mag naast het gevraagde advies ook ongevraagd advies geven. Dus eigenlijk een hele brede functie. Het sleutelwoord is telkens kwaliteit, architectuur, landschap. Kunt u iets vertellen over het proces voorafgaand aan de bouw van het gebouw en vanaf dat u wist dat u deze opdracht zou krijgen? Ja. Het is wat, zoals ze dat noemen, een design, build, finance, maintain, operate project. Dus dat is een project met een contractduur van 30 jaar, waar een consortium het ontwerp maakt, het bouwt, de financiering regelt. Dus die betalen de bouw vooruit, die zorgen voor het onderhoud en onder andere ook voor de beveiliging. En wij hebben hier een heel mooi nieuw gerechtsgebouw gekregen. Wat is uw rol daarin geweest, of vanuit het Rijk, wat is de rol daarvan ingeweest? Nou, het is natuurlijk een gebouw wat opgezet is door het Rijksvastgoedbedrijf. En daarmee onderdeel is geweest van de discussies met de stad. Om te kijken waar moet dat gebouw precies komen, hoe moet het eruit gaan zien, welke functies krijgt het, wat wil de stad uiteindelijk. Welke architectenkeuze bied je. Dus eigenlijk een begeleiding van dat hele proces. En daarbij, dat is een langjarig proces natuurlijk. Maar het is natuurlijk heel belangrijk dat je de condities, hè, waar ga je zo'n gebouw op baseren, dat je die goed stelt. Hè. Uiteindelijk kunnen dan architecten ook het beste gebouw maken. En heeft u tijdens het proces, bent u ook aangelopen tegen obstakels of wat waren juist hele grote uitdagingen? Nou, de grootste uitdaging is natuurlijk dat vanaf het moment dat het begint, dat je dan na 5 jaar moet er een gebouw staan. En in die tijd moet je een heel plan ontwikkelen met z'n allen. En dan moet je het ook nog bouwen. Dus dat zijn grote uitdagingen voor de architect, maar met name natuurlijk ook voor de bouwers, die ongelooflijk slim en intelligent zijn. En ook hun inbreng dus hebben gehad in dat hele proces. Heel veel bewoners en mensen die vinden het hier lastig parkeren.
Heeft u daar zelf over nagedacht of bent u daarbij betrokken geweest bij het nadenken over parkeerplek? Want we hoorden dat bijvoorbeeld rechters soms moeten parkeren in de parkeergarage de Prins, bezoekers, en dat ze dan een stuk moeten lopen. Ja. Heeft u daar invloed in gehad? Nee, dat is zeg maar voorafgaand aan het project is dat een heel spel tussen de gemeente, de Rijksoverheid, het ministerie van Justitie en de Raad voor de Rechtspraak. Die maken daar allerlei afspraken over, hoe het met parkeren wordt opgelost hier. Het uitgangspunt van de Rijksoverheid is dat voor de medewerkers hier in het gebouw, daar wordt het parkeren op het terrein opgelost. Dus dat is de parkeergarage die onder het park zit. Bezoekers, advocaten die hier op bezoek komen of pers, ja, die moeten dat op een andere manier zien te regelen. De gedachte is natuurlijk dat die parkeren bij het station. Bij winkelcentrum De Bisschophoeve is een actie gaande voor kinderen die afhankelijk zijn van de voedselbank. Mensen kunnen snoep kopen en deze afgeven aan de voedselbank, zodat deze kinderen toch nog iets in hun schoentje kunnen krijgen. Kunt u vertellen wat er gaande is hier in deze supermarkt? We zijn nu aan het inzamelen voor de kinderen van de voedselbank en dan gericht op Sinterklaas. Dus Sinterklaas snoep. Want je kunt een kind niet uitleggen waarom het ene kind wel iets in zijn schoentje krijgt en het andere kind niet. U heeft als supermarktmanager een helpende hand geboden aan mevrouw Zager met haar actie. Kunt u vertellen hoe dit is gegaan? Nou ja, wij doen dus al 2 keer per jaar hier inzameling voor de voedselbank. Mevrouw Zager was vaste klant van ons, die helpt daar al 2 keer per jaar mee, samen met zijn hele club vrijwilligers uit de wijk. En zo hebben we eigenlijk samen erover gehad van wat is nou vorige keren een succes geweest en wat een minder succes. Ja, en met name de Sinterklaastijd hebben we nu als extra aanvulling geleverd. En wat voor rol speelt de voedselbank hier zelf in? Hoe gaat dat? Ik stuur dan een mailtje van, we gaan weer inzamelen, wat hebben jullie nodig en om hoeveel kinderen gaat het. En in Breda zijn 431 kinderen afhankelijk van de voedselbank, waarvan meer dan 200 in de gelovige leeftijd, dus het zijn er gewoon echt heel veel. Nou, aan de voedselbankactie doen we met z'n allen mee. Hè? Dus heel Breda, alle winkels van Albert Heijn in Breda doen 1 of 2 keer per jaar inzamelen voor de voedselbank. En wij doen nu zeg maar nog ook iets extra's door echt specifiek Sinterklaastijd op te halen. Dus maar alle winkels doen mee met de voedselbank ondersteuning. En u heeft het dus, dit is nu voor Sinterklaas, alleen kerst staat straks ook voor de deur. Heeft u daar ook al over nagedacht? Ja, we gaan inzamelen op zaterdag 1 december. Dan staan onze vrijwilligers weer klaar hier om te flyeren en klanten aan te spreken. En dan gaan we gewoon op de vaste producten richten die we altijd inzamelen. Dat is luiers, babyvoeding, pasta, rijst, dat soort dingen. Maar er is daarnaast ook wat extra's voor kerst. En dan gaat het om bijvoorbeeld een pak chocomel of een bus slagroom. En is het nou ook een dingetje wat nu gewoon jaarlijks gaat plaatsvinden, ook met Sinterklaastijd? Gaan we zeker weten doen, ja. Bent u ook enthousiast geworden over onze actie hier bij Albert Heijn Bisschopshoeve? Kom dan ook gewoon Sinterklaas snoep doneren, want al die kinderen zijn er hartstikke blij mee. En nogmaals, die kinderen kunnen er natuurlijk ook niks aan doen dat hun ouders afhankelijk zijn van de voedselbank. En bovendien is niemand afhankelijk van de voedselbank. Je kunt gewoon echt in zo'n situatie terechtkomen. Maar dan wil je kinderen ook inderdaad iets leuks geven met Sinterklaas. En dan dragen wij graag ons steentje aan bij. En we hopen u ook dat u heel veel geeft. Woensdagochtend mochten de kinderen van groep 7 en 8 van de Rietvink ontbijten met burgemeester Depla en wethouder Marianne de Bie. Good morning. Good morning. Good morning. Good morning. One, two, three. Ik vind het heel belangrijk. Ik denk dat er in Nederland heel veel kinderen zijn die zonder ontbijt naar school komen. En ik denk dat het juist heel belangrijk is om brandstof in de motor te gooien, zodat je gelijk om 8:30 fris en goed van start kan gaan. Nou Nio, hoe vind je het om hier bij het schoolontbijt te zijn? Leuk. Wat vind je er precies leuk aan? Dat we gewoon met z'n allen kunnen eten. Want dat doe je normaal nooit, denk ik, hè, met je klasgenoten? Nee. Nou, ik vind het een goed ontbijt. Ik vind het een lekker ontbijt. Het is wel gezond, maar het is nog toch lekker. En hier liggen natuurlijk allemaal lekkere broodjes en jus d'orange en zo. Ontbijt jij thuis ook zo uitgebreid? Hoe ziet jouw ontbijt eruit? Gewoon een crackertje of zo. Alleen maar een crackertje? Ja, soms doe ik ook weer iets anders, maar tot nu toe doe ik gewoon dit. En hoe is zo'n ochtend nou voor u om tussen zoveel kinderen een ontbijt te pakken en wat gesprekken te voeren? Ja, ik vind het gewoon heel erg leuk om met kinderen te praten over van hoe ontbijt jij thuis. Maar wat ik super mooi vind om te zien is dat ik hier heel veel kinderen zie die eigenlijk heel automatisch naar het fruit
pakken. Dus blijkbaar is fruit eten gewoon al aardig ingeburgerd. Nou, dat doet mij veel plezier. En verder vind ik het heel erg leuk om met ze te kletsen over hoe doen jullie dat met tractaties? Hoe is het thuis geregeld? Wanneer eet je wel wat en wanneer niet? En wat helpt er om goed te ontbijten? Nou, het is gewoon mooi om dat met de kinderen te bespreken. Good morning. Jij hebt je bordje aardig vol, zie ik. Ja. Wat ligt er allemaal? Broodjes en ik had een appel. En je hebt ook lekkere dingen op het broodje, zie ik. Ja. Ham, ei en appeldinges. Oh, lekker. Ja. En is dit nou ook het perfecte ontbijt voor jou of ontbreken er dan nog dingetjes? Nee, dit is echt goed. Hoe vond je het om nou te ontbijten met de burgemeester en al je klasgenoten? Nou, ik vond het niet echt heel spannend, maar ik vond het wel heel erg leuk. En ik had ook heel erg honger na het fietsen, dus dat kwam wel goed uit. En heb je ook al zin om weer terug te fietsen? Nee. Vorig weekend vond bij Strand Binnen het Gin en Beerfest plaats. Een leuk festival waar je kon genieten van een hapje en een drankje. Nou mannen, wat wordt het vanavond? Gin of speciaal bier? Gin. Gin dus. Ja, speciaal bier. Hoezo niet? Nou ja, dat wil je niet op tv horen. En wat ben je hier aan het doen? Wij zijn uitgenodigd door Charlotte, een vriendin van ons, die werkt hier. Ja? Wat doet ze dan? Die werkt hier als manager, wat ik ervan heb begrepen vandaag. Dus die stuurt hier de mensen aan. En is het... Ja, tuurlijk. Maar is het een beetje leuk hier? Ja, heel gezellig. Ja, zij zitten mij keihard uit te lachen. Waarom? Ja, omdat ik hier nou sta. En waarom is dit festival nou zo geweldig? Nou, omdat er heel veel verschillende gins te krijgen zijn. Hele onbekende gins. Ik kan goed kennis maken met allerlei soorten gins. En ook met bierleveranciers. Ik heb nog nooit zoveel leuke nieuwe biertjes gezien. Maar ik heb ze nog niet geproefd, dus dat ga ik vanavond nog wel doen, hoop ik. Hey, wat is nou het meest speciale aan dit festival voor jou? Ja, dat ga ik nog ontdekken, denk ik. Heb je nog niks geproefd? Want je staat hier wel met twee lege glazen. Ik weet alleen niet wat ik heb geproefd. Het was wel lekker. Het was denk ik... Nee, ik weet niet. Niks in het. Was het gin of bier? Of weet je dat ook niet? Bier. Dat is een heel lekker, fruitig biertje. Maar zijn deze twee glazen alleen voor jou dan? Nee. Dat gaat iets te ver, hè? Voor mij... Nou ja, het kan toch? Het zou kunnen, maar nee. Drinken jullie zelf een leuk vanavond of zit dat er echt niet in? Als wij in dienst zijn, dan wordt er geen alcohol gedronken door ons. Vind je het niet jammer stiekem? Nee. Wat wil je zeggen? Zeg het. Nou mijn vriendin... Die doet heel graag lunchen met gin. Ja. Ja, dat vindt ze heel lekker. Hey mannen, jullie zijn van de crew, goed bezig. Zeker. Hebben jullie al veel leuke vrouwen gespot? Hij wel. Ja, ik wel. Ik wel. Heb je er iets aan overgehouden? Nee, nog niks. Nog steeds leeg van binnen. Ook deze week hebben we weer een dilemma voorgelegd aan de inwoners van Breda. En deze week was het dilemma of voor altijd op blote voeten lopen of voor altijd een huilende baby om je heen. Altijd een huilende baby. En waarom dan? Ja, wat nou als je in glas moet lopen of zo? Ja, dat is waar, dat is niet fijn. En jij? Ik zou altijd op blote voeten lopen. Waarom? Ik denk dat ik helemaal gek zou worden met een baby de hele tijd huilend omheen. Altijd een huilende baby omheen. Waarom? Ja, blote voeten, dat is niet fijn. Nee, dat klopt. Ja, waar moet ik hier al op antwoorden? Ik denk de huilende baby, want ik vind voeten gewoon vies. Ja, dat klopt. En waarom vindt u voeten vies? Dat het gewoon vies is. Dat klopt, met die weg is niet zo fijn, hè? Met al die steentjes en zo. Altijd op blote voeten lopen. En waarom dan? Ik loop sowieso heel graag op blote voeten. Op blote voeten lopen. En waarom dan? Want ik hou niet zo erg van schoenen. Dan heb ik liever altijd een huilende baby, denk ik. Ja? Nee. Ja, blote voeten, dat is keikoud. Dat is een baby, dat kan je toch niet concentreren? Ja, maar een huilende baby die valt vanzelf in slaap. Dus. Ik zou ook gaan op die huilende baby. Ja. Want ik wil ook niet op blote voeten lopen. Nee. Ik zou denk ik toch altijd op blote voeten lopen. En waarom? Nou, een huilende baby naast me denk ik ben je wel gek van, toch? Ja, dat is ook niet echt fijn, hè? Nee, en u? Altijd op blote voeten lopen, denk ik. Waarom? Ik kan dat geluid echt niet aan. Nee. Snap ik hoor, dat zou ik ook niet aan kunnen. Altijd op blote voeten lopen. En waarom? Omdat baby's fucking irritant zijn die huilen. Ja, dat is wel een dilemma inderdaad. Moeilijk, hè? Om de huilende baby gaan, denk ik. En waarom dan? Op blote voeten lopen altijd, dat is onpraktisch. Dan heb je toch pijn onder je voeten. Je moet je hele leven lang toch op je voeten lopen. En
Ja, dan ga je beter maar schoenen dragen en een huilende baby, daar kan je wel aan wennen, denk ik. Ja, dat klopt. Dit was weer het weekoverzicht voor deze week. Bedankt voor het kijken en fijn weekend. Tot volgende week. Breda Nu. Je weet het meteen.